nou. Ricciardo probeert in te halen. Oh, Rouge over Radiant. Doe even normaal, man. Hoe leuk ben je dan? Dat kan toch niet? Nou, wij gaan hier wel lekker door. Kijken of wij richting onze teammates kunnen gaan en deze Racing Points in kunnen halen. Er rijdt ook een haas. Wat doet die nou daar? Stroll houdt een beetje de boel op. Dus ik blijf goed in de buurt. Zodat we even kunnen kijken waar we ze kunnen inhalen. Ocon zit hier aan de buitenkant. Bij Perez. Ik kan er ook hier door, maar dan is hij weer de binnenkant. We gaan wijd, we gaan wijd, we gaan wijd. We moeten oppassen dat we geen crash krijgen. Dat was een klein tikje. Oh, hij zit er nog steeds. We hebben al 2 botsingen met Ocon. Nou, we hebben hem even een beetje aan de kant geduwd. Niet de meest clean overtake, maar soms gaat het nou eenmaal zo. Even kijken of wij Perez kunnen bijhouden hier. En dan zitten we weer in de punten. Nou, dan gaan we achter zich aan. En dat nog van mij als cadeau. Hoeveel was het? Zo'n goeie. Het is altijd echt super vet. Ik heb zelf ook een paar van dit soort beeldjes. Ik vind het echt zo nice. Hier heb je ook een paar beeldjes van Harry Potter. Samen. Klikbaar. Wow, dat was alsof de hemel open ging. De deur van de hemel. Oké, de junior suite. Die krijg je terug van de parkeergarage. Ja, dat is echt gaaf. Kijk ook de zonsondergang. Super mooi. Oké, de junior, dit is ook niet de gele. Oh, de gele zit dan daar verderop. Oké, dit is dan dezelfde. Dit is dezelfde. Oké, kom. Ik wil gewoon de junior suite zien. Wauw. Deze is toch een bad? Oh. Oké, de junior suite. Dan is bedden. Maar ik ben wat is het? Nou, maakt niet uit. Ja, ik ook. Weet het. Oké, nice. Nu gaan we zo de boelen. Oké, wat dus het coole is, en dat ga ik jullie nu laten... Oh ja, dit was ik even vergeten. Oh, dit was ik even vergeten. Oh mijn god. Dit is echt niet oké. Dit is... En hij staat niet zo vol correct. Shema. Oké, nou ik wil dus iets uit de onderste pommen. Oh, ik moet op fit ben. Dus. Shema. Een warm welkom allemaal. Ideale omgeving. Kom maar, ja. Mijn naam is Siel en aan mijn zijde zoals gebruikelijk. Shema. Ook in deze Weekend League wedstrijd zal er stevig worden gestreden. 2-5. De wedstrijd in het vooruitzicht. Mij hoef je nooit enthousiast te maken voor een Weekend League. Kijk, kom op. Hij staat niet op. En ook vandaag. Alle vertrouwen in dat we een mooie wedstrijd gaan zien. Ik kan niet wachten. Tuurlijk, ja. Wordt ingeleverd. Jezus, Stefan. Twee
aangeven. Hij geeft hem diep. Moet de paas onderschept. Goed opgelet. De bal raakt de speler indoor. Kevin De Bruyne. De vraag is welke verdette vandaag de dienst uitmaken op het veld. Als Luka Modric. Hij is ook zo. Tegen De Bruyne. De hoge schoolvoetbal vandaag. Of niet? Weet je, zie het? Luka Modric is een man met snelheid. In combinatie met de ruimte is dat niet te verdedigen. En De Bruyne is specialist in het afmaken. Die mag de tegenstander dus geen moment verliezen. Sergio Ramos. Militao. Arturo Vidal. Eden Hazard. Luka Modric. Vinicius Junior. Goed gehaald in zijn plek op die paas. Hij zit ertussen. Gaat nu naar Cruijff. De speler brengt de bal dichter naar het doel van de tegenstander. Oh, Ribéry. Oh, Ribéry. Oh, Ribéry. Oh, Ribéry. Hij grijpt in en verijdelt die aanval even lucht. In. Er ligt Heel ruimte dom. voor de counter. En met de bal aan de voeten uitbraak. Vinicius. Oh, Coco Confetti. Ja, de tegenstander was totaal niet bedacht op de counter. En dan komt ze nu duur te staan. Tot in perfectie uitgevoerd deze counter. Totaal onverdedigbaar. Een meesterlijke individuele actie, hoor. Moet je kijken. Hij komt van heel ver. Hij blijft maar gaan. En dan mogen die verdedigers zich toch wel aanrekenen. De eerste doelpunt is gemaakt. De stand is 1-0. Jadon Sancho. Sterk die die bal verovert. Ze geven de bal weg. Ze zaten de tegenstander op de hiel. Pakken de bal af. Nog steeds iets verder. Hij werkt de bal naar voren. Kevin De Bruyne. Trent Alexander-Arnold. Sissoko. Johan Cruijff. Frank Ribéry. Ribéry! Via Ter Stegen, maar de bal blijft in het spel. Slordig. De balbezit. Kevin De Bruyne. Nu bij Cruijff. Frank Ribéry. Daar gaat het balbezit. Ja, dat is natuurlijk wel de reden dat Simon moeder was. Militao. Danilo. Modric. Daar kan hij worden geholpen door een medespeler. Arturo Vidal. En daar heeft hij de bal veroverd. Wat een dribbel. Gaat hem heel mooi voorbij. Prachtige beweging. De aanvaller loopt terug om de bal te halen. Paas door Cruijff ontvangen. Dat is nou goed gebruik maken van het balbezit. Frank Ribéry. Oh, dat doet hij mooi, zeg. Heerlijke techniek. Genieten. Eden Hazard. Slechte actie, zegt die paas lijkt nergens op. Danilo. Goed ingegrepen door die speler. Steekbal gegeven door Johan Cruijff. En het is nog niet klaar, hè, die redding van Ter Stegen. Middel. Maakt een mooie onderschepping bij die paas. Jadon Sancho. Een medespeler helpt hem. Kevin De Bruyne. Doe een vierkantje kruisje, man. Echt waar, ik kan hier niet over. Arturo Vidal. Danilo. Hij zit er goed tussen bij die paas.
Wijnaldum. Paas, door Cruijff ontvangen. Mendy. Sissoko. Nou, En dan is het die paas. Een leep balletje diep. Knap gedaan. Dat is de paasje naar Karim Benzema. Hij raakt de bal weer kwijt tijdens die uitbraak. Jadon Sancho. Kevin De Bruyne. Trent Alexander-Arnold. Hij gaat richting het doel van de tegenstander. Jadon Sancho. En zo is hij de verdediger kwijt. Valt. En die bal gaat erin. het lukt niet. Het lukt niet. Gaat hij door. Klopt. De assistent scheidsrechter is duidelijk. Gedecideerd houdt hij zijn vlag op. Gaat nu naar Cruijff. Nog steeds op weg naar het doel. De ruimte ingestuurd. Johan. Wel een geweldig is dit, joh. En het kan nog alle kanten op. Nog een keer, gewoon voor de rust. Hup. Beide teams hebben nu gescoord. 1-1. Ik weet niet wat hier allemaal gebeurt, maar FIFA. We gaan rusten. Echt waar. 1-2'tje, een rolletje. Ik denk dat de coach niet veel heeft te klagen over zijn spel in de eerste helft. Zijn gelijkmaker, vlak voor rust, heeft de wedstrijd natuurlijk een andere wending gegeven. Nu is alles weer mogelijk in de tweede helft. De rust is voorbij en we gaan weer verder met dit FUT Champions Weekend League duel. Ja, weet je wat het mooie is van deze toernooiopzet? Elke wedstrijd moet je er staan in deze lange competitie van maar liefst 40 wedstrijden. Kevin De Bruyne. De bal gaat rond voor het doel van de tegenstander. Op zoek naar die opening. Vinicius Junior. Benzema. Maar die pikkel heeft hij de bal niet meer. Wat geeft hij vandaag? Een hoop goede passes. Een steekpaas in de ruimte. Die staat meestal voor dubbel okkels. Nog steeds aan de bal hier. Jadon Sancho. via ter Stegen, maar de bal blijft in het spel. Een beetje goed onderscheppen, goed opgesteld. Niet 2 keer open draaien, dan doe je het. Nooit doen meer. Kijk, dit is de scheidsrechter. Die snapt het hij naar doelkant voor de Voor voorsprong. je. Lekker. Gedaan van ter Stegen. Korte hoekschop in 10 genomen. Dit kan maar eens een kans opleveren. Wijnaldum. Benzema. Arturo Vidal. De Jong. Hazard. Ze staan tijdens zo'n seizoen honderden uren met elkaar op zee. Hier zien de spelers met elkaar heel goed te vinden. Hazard. King Arturo. Schiet op doel. Een spectaculaire redding van het hier dan de hoekschop van Luka Modric. Afslachtige poging. De bal wordt gered en het spel gaat door. Trent Alexander-Arnold. Dit zou wel eens interessant kunnen worden. Jadon Sancho. Luka Modric. Danilo. Militao. De Jong. Karim Benzema. Ferland Mendy.
Ze krijgen een balbezit weer. Sergio Ramos. Karim Benzema. Frenkie de Jong. Dribbelt verder richting doel. En daar eindigt de aanval. Velan Mandi. Moussa Sissoko. De aanvaller zakt een linie om de bal op te halen. Ze spelen de bal geconcentreerd over en wachten. Geduldig op een opening in de verdediging. Komt hij er? Maakt een mooie onderschepping bij die paas. Voorgeven dan maar, vanaf de vleugel. Frank Ribéry. Oh, Stefan, niet meer open draaien. Gewoon niet meer doen. Deze aanval begint er steeds gevaarlijker uit te zien. Ribéry. Okay. Zie ik niet open draaien. Aannemen en dan hup. Kruif eruit. Zo'n linie in. Midden. Steeds in aanval. Ja, wij hebben weer een maatje. Sissoko. Er zijn nog 15 minuten te gaan in de reguliere speeltijd. Frank Ribéry. Kevin De Bruyne. Trent Alexander-Arnold. Kevin De Bruyne. Dat moet toch lukken deze bal. Zo, die is... Maar uitgespeeld broek. Mr. Moha. Mr. Love Moha. Bendes. Hartelijk welkom allemaal. We hebben weer een interessante wedstrijd voor jullie. Enkele ogenblikken gaat beginnen. Zoals u gewend bent, komt het commentaar weer van Jeroen Gutter en Siert de Vos. En dit duel is gespeeld in het kader van de FUT Champions Weekend League. Wat een wedstrijd wordt dit. En ook in deze Weekend League wedstrijd zullen beide teams er alles aan doen om de wedstrijd te winnen. Zeker met het oog op de verdiensten om de selectie uiteindelijk weer te verbeteren. Hij rukt op richting tegenstander.
Kevin De Bruyne. Ja, het eerste doelpunt van de wedstrijd. Dat is toch een heerlijk begin van de wedstrijd. Ja, deze ploeg laat zien wakker te zijn. Alex Telles. Hussein Aouar. Luka Modric. Neymar Jr. Wissam Ben Yedder. Neymar met een geweldige kans. Shot, goal! Ja, dat mag je gerust slordig doen. Dat die voorsprong zo makkelijk weer uit handen wordt gegeven. Ja, dan is de vreugde natuurlijk voor korte duur. Trent Alexander-Arnold. Jadon Sancho. Ze kijken nu of er ergens een opening in die verdediging valt. Ousmane Dembele. Neymar Jr. Hussein Aouar. Jadon Sancho. Moussa Sissoko. Trent Alexander-Arnold. Sissoko. Kevin De Bruyne. Wijnaldum. Cruyff. Grote kans om voor te komen. Ze ruimen de bal op voordat hij kon schieten. Jadon Sancho. Kevin De Bruyne. Vervolgt zijn weg naar het doel. De Bruyne krijgt nu ondersteuning van zijn teamgenoten. Johan Cruyff. Oei, nou, dat gaat gelukkig goed. Wissam Ben Yedder. Ze leveren de bal in. De aanvaller laat zich zakken om zich zo aanspeelbaar te maken. Trent Alexander-Arnold. Moussa Sissoko. Moussa Sissoko. Goed verdedigd. Hij moest gelijk naar de ooit toe, man. Ah, dit meen je niet, dat hij echt zo geluk mee. Hussein Aouar. Alex Telles. Riyad Mahrez. Wissam Ben Yedder. Goed ingegrepen door die speler. Moussa Sissoko. Jadon Sancho. Kevin De Bruyne. Daar krijgen ze de bal weer in bezit. Alex Telles. Hussein Aouar. Neymar. De paas van Neymar te onderscheppen. Paas door Cruyff ontvangen. Jadon Sancho. Gaat nu naar Cruyff. Ze blijven in balbezit en spelen de bal op. Totdat er een opening ontstaat. Misschien. En wat het is gebeurd. De straf. Ik al, Skies. De speler die nu achter de bal gaat staan, die heeft de kans in de Zo, hé. En gewoon een strafschop. Maar hij krijgt er geen kaart voor. Terecht. Ik snap hier echt helemaal niets van. Je moet hier gewoon een kaart voor geven. Oh, hij komt goed. Wat een redding. Ja, en daarmee faalt deze speler heel erg weten. Ze krijgen die bal maar niet weg. Jadon Sancho. En dat schot komt tegen de tegenspeler aan. Een schreter en pakt de bal af. Trent Alexander-Arnold. Neymar Jr. Neymar. Ousmane Dembele. Modric. Hij komt nu dichter in de buurt van het doel van de tegenstander. Luka Modric. Ze zijn uiterst secuur in de paas. Niet slordig. Mooi samenspel. Hij krijgt bijna geen tijd. Oh. Van balbezit. Alex Telles. Neymar. Ben Yedder. Is dat Ben Yedder? Op de paal en over de De tweede is heel
naar Cruijff. Wissam Ben Yedder. Luka Modric. Ousmane Dembele. Modric. Stop! Neymar. Met een hij de bal af. Met die paas onderschept. Goed opgelet. Kevin De Bruyne. Goed afgepakt. Trent Alexander-Arnold. 2 minuten extra speeltijd wordt er gegeven. Twee keer open draaien. Neymar's paas. Wat doe je zien? Het is rust. Stand is gelijk. 1 tegen 1. De streets alleen maar één keer is goed. Hij heeft vandaag nog echt laten zien waartoe hij in staat is. In aanvallend opzicht dan. Als ze voor willen komen, en dat willen ze natuurlijk, dan mag deze aanval wel iets meer laten zien. Hij heeft nog voor heel weinig dreiging kunnen zorgen. Veel te weinig. Dus ga je winnen, jongen. Tweede helft van deze FUT Champions Weekend League wedstrijd bekijken. Hoe beter er gepresteerd wordt, hoe hoger de beloning. Beide ploegen zullen dus per se willen winnen. Wijnaldum. Militao. Ferland Mendy. Moussa Sissoko. Kevin De Bruyne. Frank Ribéry. De Bruyne aan de bal. De speler blokkeert het schot. Trent Alexander-Arnold. Frank Ribéry. Hij probeert naar binnen te komen. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kom op dan. Wat een goal. Lekker Kevin, jongen. Je bent echt een held. 2 goals al. Ja, nu ben ik dus benieuwd wat ze gaan doen. Hij gaat. Hier, heb hem al. Riyad Mahrez. Youssef Aouar. Hij kan mooi doorstomen daar. Alex Telles. Ben Yedder. Luka Modric. Ousmane Dembele. De speler de bal geconcentreerd over en wachten. Geduldig op een opening in de verdediging. Komt hij er? Neymar schiet die van het doel. Sissoko. Wijnaldum. Staan ze uitstekend over te spelen, zeg. Bal naar de andere partij. Complimenten voor hoe deze speler vandaag paast. Kevin De Bruyne.
de vijandelijke helft gaat de bal in rap tempo. Oh. En een vrije trap op deze positie. Dat kan wel eens heerlijk. Interessant worden. Hij wordt afgelost. En bedankt onderweg naar de zijlijn nog even het publiek. Maar ja, van het publiek krijgt hij heel weinig reactie. Tja, Kevin de Bruyne. Nog een half uur reguliere speeltijd in deze wedstrijd. We weten van voren dat de paas een eindstation bereikt. Sergio Ramos. De bal over. Blijft goed aan de bal. Kijk, het lijkt zo makkelijk, hè. Het is zo moeilijk. Uitstekend. Geraffineerd hoe ze hier de bal gaan spelen. Hussein Aouar. Hij heeft de gelijkmaker op de schoen. Die bal... Kijk hoe van tevoren ik hem al beweeg. En nu al meteen het doelpunt. Dat is echt een heerlijke inval. Kijk hoe ver ik hem van tevoren al zit te bewegen, man. Dit staat nergens op FIFA. Daar draaide het allemaal om. En de stand is weer... Wat een spannende Oh, gaan we weer. Mendy. Het balbezit is aardig in balans. En hetzelfde kunnen we zeggen van de stand op het scorebord. Ja, het is gewoon een leuke open wedstrijd. En gebeurt van alles. De enige kanttekening die je kunt maken is dat het verdedigend nogal zwak is. Hussein Aouar. Hij opent naar de andere kant van het veld. Luka Modric. Neymar Jr. Hussein Aouar. Ze blijven de bal overspelen en wachten op het moment dat ze er langs kunnen. Frank Ribéry. Ferland Mendy. Kevin de Bruyne. Een uitgekiende steekpaas. Frank Ribéry. Van dichtbij. Wat is het dan, broer? Kom op, man. Kevin de Bruyne ook nog met een fucking goede assist. Altijd te verlossen. Ja, en hij staat Lekker Johan Cruijff, jongen. zoals eigenlijk altijd. Dat was alweer het vijfde doelpunt. 3 tegen 2. Hij troeft hem fysiek af en heeft de bal weer in bezit. Militao. Diego Carlos. Ferland Mendy. Frank Ribéry. Moussa Sissoko. Kevin de Bruyne. Ja, Kevin de Bruyne, wat een kunststukje haalt hij hier uit. Ferland Mendy. Daar komt hij dichterbij. Gaat deze aanval wat opleveren? Hij laat zich als aanvaller terugzakken om de bal te halen. Daar is ondersteuning voor de aanvaller. Nee joh, naar die andere maat. Oké. Mislukken. Sissoko. Jadon Sancho. Jadon Sancho. De bal gaat goed rond. Het is een ronde. Uitstekend samenspel. Bal bij Johan Cruijff. Boem. De lat. En weer. Wat een actie, hè, Cruijff. Oh mijn god, ik neukte die jongen daar toch heen. In het veld. Zijn ploeg staat voor. Hij wordt eraf gehaald. Omdat hij kennelijk mag gaan uitrusten na zijn sterke optreden. Sergio Ramos. Daar gaat het balbezit.
paas over de zijkant van het veld. Frank Ribéry. Frank Ribéry. Tegenstander neemt over. Dit is het profiteren van deze paas. De bal wordt via de vleugel gespeeld. Mooi moment om de bal... Nee, touw! Vinicius Junior. Alex Telles. De laatste 2 minuten van dit duel zijn ingegaan. Trekt het langste eind. Trent Alexander-Arnold. Ousmane Dembele. Ze krijgen 2 minuten blessuretijd van de vierde official. Echt heel handig gedaan. Ja, mooie beweging. We weten voorkomen. Paas en eindstand komt bereikt. Let's go, man. De scheidsrechter fluit. De wedstrijd is afgelopen. En ze winnen het duel omdat de tegenstander de baas waren. Ja, zie je, tegen zoveel offensieve overmacht was vandaag geen kruid gewassen voor de verdedigers. Hij heeft vandaag een topprestatie geleverd. Wat onmiskenbaar heeft bijgedragen aan de overwinning. Ik vond hem heel sterk vandaag. Hij maakte 2 goals en ja, dan heb je natuurlijk een cruciaal Neymar Junior. Wissam Ben Yedder. Neymar. We beginnen recht in. Kijk, wallah, kijk. Hij heeft de gelijkmaker op de schoen. Die bal verdwijnt in het net. Hij staat er nog maar net in. En nu al meteen een doelpunt. Dat is echt Een uitgekiende steekpaas. Frank Ribéry. Van dichtbij. Zo, wat een mooie. Doelpunt van Cruijff. Ja, het is weer zoals altijd te verlossen. Dit is eerst allemaal uit.
Oké. Dit kleedje heb ik iets liggen. En dat zijn mijn shadeboelballen. Voilà. Mijn shadeboelballen. Dan heb ik hier bij de achterkant, hier onder de koekjes en de flesjes, hier zijn de shadeboelballen van Myron. Hoppakee. Dus met deze twee shadeboelzakken loopt het serieus vanaf de oude kant naar, hier is de ingang trouwens, loop ik naar hier, de shadeboelbaan. Oh, hoe geniaal is dit? Het is net nieuw aangelegd, is mij verteld. En dat is gewoon perfect. Dit is serieus gewoon perfect om te shadeboelen. Hoe vet is dat? Ik heb gewoon altijd de shadeboelballen bij me. En ja, dan ga ik nu ook shadeboelen. Samen met die mooi dit gedaan. Nou, daar die is dat. Boas! Ja, ben je klaar voor? Nou, pak de shadeboelballen daar maar. Dat klopt. Ja? Als we eraan pikken, ja, je moet er wel mee gooien, Bek. Maar gewoon onderhands. Dat gaat me uitleggen. Dat gaat wel lekker zo. Oh, kijk. Maar dit is je voelen toch? Ja, nou, je doet het al helemaal goed. Oké, nou, laten we zeggen dat dit scheef is. Ja? Je hebt hier zo. Dan heb je het putje. Ben je aan het inmaken? Wat zei er nou? Ik gooi met die ballen. Klinkt dat het wel zo leuk. Ja. Zeker. We hebben hier de punt. Ja, hoe heet het? Punt. Hij also in de punt. Ja, Ja, de big booty. Big booty. hey, dat is een booty. Ik heb een kost laten shoppen. Goeie fit. Ja, vet. Oké. Ja, Ik heb deze broek gekocht. Dat is mooi. Ik heb ook deze broek gekocht. En ik heb dat hoes gekocht. Hé, ja, nice. En jij hebt deze terug. Ja. Oké. Ik heb een punt. Ja? Kijk, deze smiley is leuk. Nou, dit is echt Waarom ben ik deze smiley? Nee, Jij hoeft niet te Ja? Oké. Een uitgekiende steekpaas. Frank Ribéry. Wat dichtbij. Hoe weet je dat? Nou, dat is niet gedaan. Is Zit dit jij in 6 meter? Nee. Kevin de Bruyne. Ja, het is de doelpunt van Ja, de wedstrijd. perfect, hè? Aangezien ik een punt heb gegooid, krijg ik een punt. Ja? Ja, Oké, deze nu moet ploeg ik voor je streep wakker blijven. te zijn. En nu moet ik, maar als je de voetbal dicht bij het punt. Ja? Nee, mag niet. Gewoon verhouden. Zo. Nee, maak niet. Boom! Meteen al goed worpje, hè? Best wel lekker. Ja, dat denk ik laat. Zo. Nou, maar. Oei. Kijk, wat er nu gebeurt. Jij bent het verst van de punt af. Ik lig nog in de punt. Daar hielp je en zo. Oh, je ligt dichtbij. Ik lig dichtbij. Dat lijkt vanaf die kant niet zo, maar dit is wel echt zo. Ik lig dichterbij, dus ik lig nog steeds op 1 punt. Dus wat je nu kan doen, is je kan jouw kaatsen tireren. Dus je kan mij wegschieten, en je kan ook bijleggen. Dat kan mij. Jawel, dat kan wel. Ja, als ik op jou voor mij nou, dit maar. Hij doet het ook nog. Hij doet het ook nog. Zal ik even voordoen, ja? Ja, ik zit wel even te kijken hoor. Ja, deze... Lastig te zeggen. Die of die ligt, maar hij is beide van Boas. Nou, komt ie. Toevallig is ook maar binnen van iemand die ik denk dat hij goed is. Je moet op de 13, hè? Dat is toch per potje? Nee. Kom op, Benzo. Waarom zo hard? Kijk, dat lidmaatschap hè, bij de zoveel.
deze. De but ligt hier. Toen gooide Enzo, nou die was echt super mooi dichtbij. Toen gooide Boas en die legt hem gewoon tegen de but. Hij is super slecht, maar hij heeft wel 1 punt. Ja. Jij hebt me wel goed gezien. Het had erg gekund, ik hou mijn bal uit de bosjes. En dan gaan we gewoon 1-0 achter. Maakt niet uit, hè? Het gaat op 13. Hè? Nee, we hebben laatst 10-0 achter van Openoma en 13-10 gewonnen. Ja. Nou, Boas wordt punt. Nou, dat is prachtig. Eerste bal. Ja, dat is veel te hard. Begin is gelukkig toch voorbij. Kijk. Prachtig. Nou, nog een keer. Oei, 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 oei. Oei. Nou, en nu kan hij zijn punt maken. Ja. Nee. Nee, geen 3. Nee, nee. Maar 2 punten, is dan 3-2. Zie je zo snel kan het gaan? Nou, we komen zo bij jullie terug. Zeggen we nu. En dan volgende weer. Yo, dit gebeurt er nu. Dames en heren, het staat 11-7 voor mij. En dit dan wordt. Goeie afstand. Eerste bal is gegooid. Kan beter, maar prima voor een eerste worp. Boas gegooid meteen al daarna, zonder focus. Meer focus. Hij heeft meer focus nodig. Dit bedoel ik met meer focus. En zo probeert hem weg te gaan, te stoten, maar nee. Te vergeefs. En alweer te vergeefs. Wat is dit? Afzwaaien van Boas. Nou, dat is niet wel. Maar 11-8. 11-8. En zo lag dichterbij. Nee, nu heb je. Ja, jij lag op 1, maar net door Enzo. Ai! Kijk even goed, hè? Ja, die ligt. Hij ligt. Ja, maar ik heb. Op 11-11. Was het serieus? Ja hoor. Ja. Het was geen makkelijke pot, dames en heren. Het was een soort shit op de income from the sponsors is cleared, and we're making good profit against our running costs. Hello guys, Aaron here, and welcome back to another episode of my F1 2020 live stream remote, episode number 14 today for the Belgian Grand Prix in Season 1. If you guys did miss the previous one and the Hungarian Grand Prix, then be sure to go check that one before you see this one. Really fantastic episode, and the episode we needed after a very tough time at the British Grand Prix, and I hope you get nice bounce back there. Our best race finish position at the Monaco Grand Prix with a great one. A lot of people did actually have some great items from control, like the off-on as well. The Astro, very much control guys really capitalise on that track. So look at this, we've got a decent amount of cash to invest, and we're going to go ahead and invest another bit of HQ development on the chassis front of things. So we've already got a chassis HQ upgrade coming, but we've now got two coming, and they're both going to come in before the Belgian Grand Prix. So fantastic stuff, really delving into it. Obviously we got over $1 million in bonus payouts last time, so that really helped us out. But yeah, so we've invested quite a lot in the aero and the engine side, so it's kind of nice to do a double whammy on the chassis front so soon, and basically to kind of catch up and have all three kind of performance departments of our entire team kind of almost nearly at the same level. I think we're like one upgrade off on aero and chassis from matching the engine. Obviously we've had the engine side of things upgraded since the very beginning of the series, so that's how we answered the question and everything was laid out. But we've chosen the activities, wasn't too much to choose from, to be
fair, because there wasn't much time until this next press event and also this season break. So we just kind of rapidly went through that. You can now see we've got those two upgrades on the chassis front, the resource point generation and also the quality control. So hopefully when we do purchase that weight reduction upgrade I was talking about at the end of the last episode, that will be definitely the next upgrade I'm looking at. Hopefully that won't fail on the car, because we reduce the chance of failure with the quality control there. But you can see, you know, we earned a lot of cash, you know, from the last two episodes, and like I've always said as a tip for my team, don't be afraid to spend the money you earn. Like, don't be afraid to go all the way back down to the lowest bit on the graph, and so you can see there, you know, straight away blowing all my cash. But I say blowing. So here we are then, going forward, buying the chassis weight reduction, a major upgrade there, so that'll be a big push for our chassis side of things, and probably the biggest one we've done today really on that side, because the aero, we've kind of caught up nearly to the teams around us. The power, we've always been pretty good compared to everyone apart from like the Ferrari team, but the chassis we've been lagging at, so now that'll be nice to catch that up, but that will take 2 races time being a major upgrade, so a bit of waiting time, but obviously, you know, good things come to those people who wait, I guess the saying is. But we're going to go forward into this interview with Will Buxton and see what we can do in terms of improving the team morale along those arms. Well, it's great to be back at your headquarters, and I've got to say, an awful lot's changed since your second of all. Click in with activity time. I've got 2 days to add on to the activities, and we're there. Try and get that sponsor goal of 100 laps. I'm not sure we'll get it. Belgium's a very long lap. I feel like they've done that goal quite wrong. It should have been kilometres like covered or miles covered rather than 100 laps, because a lap is very different track to track. So they've kind of, I feel personally, they've kind of botched it a little bit there, but oh well. So we probably won't get that bonus, but what we did get was a load of R&D points. It's some really great work trying to get every single practice program perfect. So we're able to buy a further update on the aero, but it's a drag reduction update. So even though it's aero, it will help us in straight line, where I feel we have been actually lacking as of late, even though we're the best Honda engine on the grid and still about slap bang in the middle of the engine program. But you can see things are starting to come together. You know, if you look at the R&D chart there on the right, once all our upgrades that are pending come in, we will be jumping up the order by about 3 on the R&D chart on paper. And having said that anyway, as it stands, we're right there, just at the bottom of the midfield fight, because that midfield fight is literally only covered by 2-3 tenths. You know, we have a good enough race start, get in the mix, nice and aggressive, all like last time, like Hungary Grand Prix, have a good race strategy. We can be in the fight for, you know, the bottom points, as we have done many times this season, and we can have some good scraps with, you know, AlphaTauri, Alfa Romeo, even McLaren. McLaren have really lagged behind in this career mode season. Our Racing Point are the ones closing up to Red Bull for the top 4 fight, just like in real life almost. McLaren are lagging behind in this career mode, same as ours. Don't know about you guys. Let me know in the comments below how what kind of teams we're looking for us. Thankfully, for me personally, because I've seen other YouTube creators maybe not have such a close fight in the field. Our teams are getting closer and closer, so it's literally perfect for creating a YouTube series. So I'm very thankful to my AI team, basically in this career, that they're all doing that. It makes things very, very tasty in the midfield fight for us. So anyways, as I've been talking about my enjoyment of the midfield fight, we are now rolled into Q1. You can see very overcast, and rain is on the way at the end of this session maybe, and into Q2. So trying to get a lap in early wasn't the best lap though. You can see P17 here, only 2 positions there to make it, definitely can improve. But it started to rain as I did my second lap. So my engineer said it was going to rain about 15 minutes at the start of the session, and it was definitely not 15, it's more like 10 minutes, because I think there's about 5 minutes left in the session as I'm about to complete this second final lap you're about to see. And if you look closely, the chassis and the halo, you can see those lines of rain coming. So it didn't feel too bad, to be fair. I'm still going to gain about 2 tenths, really taking the curve quite aggressively there at the end. So yeah, about 2 tenths gain, and so we're up into, well, we actually don't get up in there anyway, we actually stay up in P17, but we gain the 2 tenths. But yeah, those 2 tenths aren't enough to push us up, and it then continues to rain. So we are just about out though, to be fair. That's actually rather annoying. Look how close that is. You know, half a tenth, and that's the rain. You know, half a tenth would have been gained if the track wasn't just that little bit slippery, because the rain's starting to come down. So I really wish my engineer told me the more accurate description of it here at 10 minutes, because then I would have rushed out
up for a second one straight after I came back in after my first one. That's really annoying, but I will say this screen right here literally proves my point of what I was just talking about in my career mode save. It's really awesome that it feels so close. I literally gained 2 tenths and I can jump up to P12 on this grid here in Q1. That's really awesome. That's how close it is. And you've got likes to compete and Raikkonen way up in P9 and 10. I know it's Q1 only, but I still think these Q1 results show how close the fight can be. And from P17, you know, we've done some good work from here before. Our race car is definitely quicker. Historically, you guys know me, historically, I'm not a great qualifier. I never have been on the point game to be fair. My one lap pace is definitely not as good as my kind of overall race pace. And the car itself, I have compromised on the wing. I've run a bit higher downforce than I maybe could have, and that means I'm going to be good. Of the cars around us. I have a little slower speed trap, so that's the only worry that we might get mixed on the straights. But let's hope, like I said, the sector 2 pace can overcome that essentially in the ERS. If we use that to get effective, maybe try and counteract that. But let's go to the grids and see what we do on Sunday. We're in Belgium once again for today's round of the Formula 1 World Championship. It's a race the great M. Senna won 6 times, and in 2019, Charles Leclerc became the first driver to take their maiden win here since Michael Schumacher in 1992. Spa-Francorchamps then, a historic 19-corner circuit with a lap distance of 4.35 miles. There's over 100 metres of elevation change here, and with long stretches of the lap spent flat out, a good top speed will be vital for success. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, can I get your take on Max Verstappen? They've had to change their gearbox. It's never a good start to the Grand Prix when right off the bat you have to contend with a grid penalty. Well, at the end of the day, it's always better to take some pain now than parking it up halfway through the Grand Prix. Let's just hope they can put that new gearbox to good use and get the results they're looking for. 100%. Let's get into it. The summer break has come and gone in this F1 season, and now we're here for the second half of the season to kick off here at Spa. Borough lights for the Belgian Grand Prix are out, and we're underway. It's a good start compared to Raikkonen, but an even better one. The big Gasly on the right-hand side goes down the inside, and what a dive there from Gasly. We take inspiration, try to follow Gasly's line through basically, because we may as well, because he's carved his way through. We're up into P11, so it's worked out for us. We now battle Esteban Ocon, our rival in this point of the season, side by side, up the hill. Norris and Verstappen do battle. We squeeze that Ocon, and so we maintain the P11, and we're on the back of Norris now, who might look to overtake Verstappen. The McLaren might be quicker in the straight line, I think, so here he goes for the move on the left-hand side. Verstappen goes defensive. We're there behind. Remember, we've got better downforce in Sector 2, maybe even better than McLaren at this stage of this season, as they fall down the order in recent races in the R&D chart. We're hustling and harrying Norris right behind him there, swinging through the very understeering long right-hander down the hill, and Norris with a massive wobble on the rear end. Bit of contact made on the front end, but he's got some issues with the rear of that car, and down the hill we use the ERS mode overtake button at Rich Mix as well, and to the inside of pull on, squeeze them out, and we're up into P10, getting very aggressive to finish off the move, but needs must. And now we're already in the points-paying positions, but there's a long way to go in this Grand Prix. But let's have a look at this then. This man, Pierre Gasly, his AI, for whatever reason in my career mode save, just had to be, obviously, in my career mode save. He's an animal. Look at this dive bomb there. He even goes and makes some contact with Sainz to try and get him. But that is a filthy dive bomb. We tried to follow through to some sort of success. I got up to P11, but I think he's got up well into the top 7 already in this race here, so unreal. He's done it before. He did it at Australia, Bahrain, so many places. I don't know for you guys if Gasly's AI is the same way. I should probably one episode look into his stats in my own career mode save, because maybe he's improved quite a fair bit, because obviously the AI in this year's game can improve physically on the stats they've got on the game, the database. So maybe my Gasly in this save of mine has improved vastly on how Neem het op tegen de origami-koning en zijn printer-dunneleden. Je krijgt hulp uit onverwachte hoek. Maak gebruik van bijzondere krachten. Kun jij deze wereld redden? In Paper Mario The Origami King voor Nintendo Switch en Nintendo Switch Lite. Nu beschikbaar. I'm a telepathic bulldog, yeah? And I just read your mind. Aggressive he is or whatever, I'm not too sure, but we've seen him time to time do that. So we followed his line through and it worked out for us, because now we're here in P10, although Norris is going to overtake us fairly easily in a straight line here, but
we are going to have a chance to come back at it because it's going to be a bit of a yo-yo situation here. Like I said, I think genuinely we've got better pace than him in Sector 2, so we can keep up with him, and we can obviously re-overtake him with the DRS especially, and the overtake button, and get back up into P10, and then crucially drop him and use that cleaner to catch up to the cars ahead of us, which is tail-ended by one Max Verstappen here, you can see. And you can also see ahead, just about there going through Turn 1's apex, Gasly is up into P6. That's how much he gained into that Turn 1 dive bomb. Absolutely crazy stuff. Ricardo's behind him, then Stroll, then Verstappen. Because Gasly obviously is kind of out of place a little bit, he's slowing these guys up, so we've got a concertina effect here, and we're getting bunched up, and so that's why I'm right up the gearbox of Verstappen, and so we've got a good chance to overtake him, because he's unable to get the Racing Point car, because as you would imagine, the Racing Point is a little bit faster in a straight line, and Verstappen, the Honda engine in the back of his car, is not as quick as the Honda engine in the back of my car, so can we try and overtake a Red Bull car here at the Belgian Grand Prix, use the fact he's in dirty air and traffic? We're going to have a little pop around the outside, but under braking, unable to get it. Obviously that Red Bull in the corners is much better. There's no way I can overtake him in the corners. It's just a kind of case of trying in a straight line, but it doesn't actually matter though, because on lap 6 he comes in along with Ricardo there for an early pit stop. Sainz in as well, so those guys, they all start on soft tyres as well, as did I. But they're going for a much earlier stop, so I imagine they're going onto a set of hard tyres, so they're choosing the way more kind of aggressive one stop, going a bit more flat out. I guess they have to do a little bit less tyre management at the end of this race, whereas I've chosen to go onto medium tyres, so we're going to stretch this in, do a bit of tyre management. I say tyre management, there's not really that much to do. I feel quite fine, as does Stroll ahead of us, and also Pierre Gasly. And so just like the Hungarian Grand Prix, a bunch of us midfield guys might be punching above our weight. As up ahead, Stroll locks up, and we just slip through on the inside. Round outside now, side by side through the next right-hander, and we get the job done opportunistic there, catching the Canadian with a mistake, as I maybe jinxed him. Commentator's curse, I talked about us not feeling tyre wear, and as soon as I said that, he locked up on the next corner, so maybe I literally did curse him, but works to our advantage, not complaining, and so we're in now for a pit stop with Gasly. Stroll continues on for one more lap, so I thought I was stretching the tyres quite a fair bit with Gasly here, but Stroll's going even longer, so he's looking to try and get the overcut working, but I feel like the undercut may be pretty okay around here, so let's see. But of course everyone else picked very early, so we're technically doing an overcut on the guys we were racing, the Ricardos and etc. and Verstappen, so we come out then out in P11 just ahead of our teammate Aiken. Aiken versus Albon. Aiken just ahead of Albon coming through. It's our teammate for the first time we've really seen him racing really since we signed him to the team, and there's a massive wobble on the top of the hill, but Aiken versus Albon. Gasly might get in the mix as well. The AlphaTauri on the right, and he swims through and switches position from one side of the circuit to the other on the track and gets it down the inside there. So the man who was formerly in that Red Bull car fighting the man who's in that car at the moment. Gasly on the inside of Albon. AlphaTauri versus the Red Bull Racing car, the little sister team versus the big sister, and Albon is actually struggling to keep it ahead on Gasly. He's going to just about finish that and get it done, as you would imagine eventually he should be able to do that, but Gasly really punchy as Aiken squeezed out, but he's actually ahead of the other Red Bull, Verstappen in the background there, so those guys are massive loss out. So me and Gasly and Stroll essentially did a decent overcut on everyone who hit earlier for the hard tyres, but now, having said that, Albon looking very punchy indeed, and through Rouge, up Radion, and it's so close, banging tyre